Steeds bekleed. Dat moet iemand. Wie vrucht ze dan? Pap, wil ze hem alsjeblieft binnen Zo, dat is weer. Tine? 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 Heb ze eerder getip? Oh, zo. Wat we moeten doen, maar dan is het zo klaar. Lekker anders dadelijk leuk, en dat is zo nadig, maar dat wij Eén ding wat we moeten doen dadelijk, alleen al die... Drie training ga ik met een op Gegarandeerd stond van het stil weer een geleden. Ja, dat is volgens mij... Ja, Mama zit op de geen vlak, ja. Hoi Hank. dus het is leuk kunnen. Nou, nee, wat de lijst, die komt druk allemaal. Dat is geen vlak. Heel van de keer van. Ja, ik kom dat we wel nog easy. Veel te lang. Waar blijft veel te lang? Ik heb Een volgend jaar. Hij heeft volgend jaar de keukenraad, dat is de kunnen. echt? Nee, ik heb nooit kunnen gaan. Nee? Maar ik ken er wel nog die in de richt. Ja, dat dacht ik al. Ja, ja. Ik denk, wij gewoon dit vragen. Oh ja. Dat is een beetje goed. Mooie meid. Ja, zo Komt dat ook goed? Zo zorgt hij achter ook goed toen ik hem gisteren gestoomd heb. Ik heb hem extra laten goed wassen, maar ik heb vanmorgen in de roes gedaan. Met leeg nog gekeken, dus zo is geen kreuk in. Wat heb je weer kreuken erin? Ja, achter hartstikke gekruid, maar vooral een zeik naadgemaakt. Maar dat drukt goed. Als het niet na is. Ik heb ook een jas gedaan en dan ging ze toch naar het jas. Ja, als ik het in Kalik was aan, als het leuk is, dat is het waar.